Vanaf de vrijdag voor het evenement peil ik met 8 peilploegen de volledige route van 500 kilometer. En dat zijn ongeveer 5 pijlen per kilometer. Dus zeker 2500 pijlen hangen in het Heuvelland om de fietsers de juiste weg te wijzen. Met 8 zeer gedreven peilploegen zijn we op die vrijdag de hele dag bezig om de volledige route te peilen aan de hand van het routeboek. En na het evenement is het natuurlijk belangrijk dat alle pijlen die we hebben opgehangen ook weer netjes verwijderd worden en alle rommel opgeruimd wordt, zodat Limburg weer klaar is voor een volgende Limburgs Mooiste.